Ik ben van het MBO en u vindt dat wij beter Nederlands moeten kunnen spreken, maar ook schrijven. Hoe wilt u dat gaan aanpakken? Nou, wat ik belangrijk vind is dat het Nederlands weer als taal, als mooie taal, centraal wordt gesteld. En ik vind het toch heel erg belangrijk dat onze kinderen en onze jongeren de kans niet ontnomen wordt om kennis te maken met literatuur, te proeven aan poëzie en aan die schoonheid. En daar kunnen ze natuurlijk in hun latere leven altijd bepalen of ze er wel of niet iets mee hebben. Maar ik vind het wel belangrijk dat je dus in het basisonderwijs, in het voortgezet onderwijs, maar ook in het mbo die aandacht voor blijft houden. En dat docenten leerlingen blijven stimuleren om te lezen en om ook literatuur te lezen. Taal is natuurlijk, naar mijn mening, iets wat evolueert, groeit en wat ook de maatschappij reflecteert. Dus eigenlijk is het, ja, misschien de straattaal van nu reflecteert dat meer de maatschappij hoe die nu is dan hoe die was. Vindt u daar geen schoonheid in dan? Ik vind eigenlijk onzin. Want dat zeggen ook heel veel Nederlandici. Van die straattaal en die mengelmoes en dat moeten we opschrijven. Ik vind het echt onzin. Het is natuurlijk ook beïnvloed door eigenlijk de multiculturele samenleving. Maar ook invloeden van televisie zoals Amerikaanse tv-series. Maar daar mag je dus wat mij betreft niet aan toegeven. Ik vind dat de basis moet zijn dat we met z'n allen gewoon goed Nederlands spreken. En dat we de schoonheid van de Nederlandse taal ook leren kennen en ontdekken. En als je dat goed beheerst en je wil dan nog spelen met taal, dan mag het wat mij betreft. Maar de basis moet goed zijn. En dat is bij heel veel jongeren, ook in het mbo, toch vaak niet het geval. En daar maak ik me zorgen over. Wat vindt u daarvan? Ik vind straattaal heel normaal, maar het moet wel even kunnen praten. Ook het praten tussen ouderen en jongeren wordt heel moeilijk. Dus je hebt geweldige straattaal waar gewoon hele goede nieuwe bewoordingen, nieuwe begrippen in zitten die je in het klassieke opgebaarde Nederlands niet tegenkomt. Dus alle taal is mij even lief. En ik zie heel goed in dat je natuurlijk interessante straattaal hebt en oninteressante straattaal. Dus bijvoorbeeld de jeugd van tegenwoordig, om wat te noemen, die ontzettend goochelen met straattaal. Ja, dat vind ik geweldig. Een rapper kan ik niet volgen. Ja. Kan ik slecht volgen. Ik denk dat er in zekere zin wel plek is voor straattaal. Alleen daardoor mag normale taal, de Hollandse taal, de Nederlandse taal, ABN, hoe je het ook mag noemen, mag daardoor niet in het schaduw komen te liggen van de straattaal, lijkt mij. Nou ja, je kan niet op straat kan je geen ABN spreken, want dat spreekt niemand. Onderzoek heeft trouwens ook niet uitgewezen dat mensen die alleen maar straattaal spreken ook slechter Nederlands spreken. Ik denk dat het probleem echt niet zozeer te maken heeft met jongeren, maar meer met onderwijs. Onderwijs is gewoon slecht. Nee, je moet in de jeugd zit de power en de kracht enzovoort. En als je ouder wordt zoals ik, dan ga je dat missen. Gewoon ook lichamelijke kracht om dingen te doen. Maar ik bespeur toch een beetje straattaal in uw vocabulaire. Power, dat is toch een vrij recent woord. Power, dat is toch puur taal. Ja, natuurlijk moet er een beetje straattaal. Het moet niet. Er zaten hier vanmiddag, of vanavond dus, dames die zo keurig alles weten en zo uitspreken. Dat vind ik altijd zo moeilijk. Die mensen die weten zoveel en die praten zo deftig enzovoort. Dus het moet allemaal lekker los. Natuurlijk. In de Amsterdamse sfeer is het los en makkelijk.